Dit kon echt niet doorgaan? Nee, absoluut niet. Het zou misdadig zijn als wij als organisatie dit hadden door laten gaan. Morgen dan? Nee, morgen is er ook geen kans. A, de weerberichten voor morgen zijn niet veel beter. Maar B, de KLPD heeft morgen geen inzet van mensen en schepen. Dus gaat het absoluut niet door morgen. Wij doen voor de 20e keer de HT-meidbaan, ja. Maar we krijgen het bericht dat er al last is vanwege het waar. Zwem ervan. Ah, schande, we winnen helemaal klaar. We winnen helemaal klaar voor het. Ja, je laat die helemaal op naar zijn rit en ja. Ja, het is zoals het is. Jammer, ja. Het is zoals het is natuurlijk, hè. En wat begrijpelijk of hier me toch wel graag roeien wilt samen? Als je hier staat, dan wil je graag roeien. Hier komt het wel op neer. Maar het is denk ik een heel verstandig besluit dat ze zeggen van het gaat over. Maar je zou het wettersjoggen en de skomkappen, wat denk je dan? Ja, je moet altijd wezen met persoonlijk jongen. Ja, hè? Ja, vecht je dus in, dat is het mooiste wat er is. Oké. Ja. Je het net riskant weg? Ja. Ja, dan hier het net goed komt, dan minder nooit als een te grote moet als slopen die uitvallen. Het is ik net zonder risico, dan zit er meestal onderkoeld eruit, of nog erger op boord slaan of weet ik het wat, dat mogen we net hebben. Nee. Dus je begrijpt de beslissing wel, maar je vindt het jammer? We begrijpen de beslissing heel goed, maar ik vind het verschrikkelijk jammer. We vinden hem graag roeit. Ik maar deze omstandigheden? Ik moet deze omstandigheden, dan vinden hem ik wel halen. Ook geen opties, de beste sloepen, of waar hebben jullie nog eventueel over nagedacht? Zelfs de beste sloepen nu naar buiten sturen blijft misdadig. Routes omleggen slaat nergens op. Nee, we zouden de Friese meren op kunnen gaan, maar ik denk dat zelfs daar het momenteel erg spookt. Ooit eerder meegemaakt zo? 30 jaar geleden ongeveer is het 1 keer uitgesteld van de vrijdag naar de zaterdag. Maar dat waren toen nog iets van 40 sloepen die meededen. En dan was het allemaal nog wat meer behapbaar als nu met 130 sloepen. 130 sloepen, ja. Wat moeten al die deelnemers nu? Ja, naar huis gaan en triest zijn, dat zijn wij ook. Het is heel triest, maar het is wel een besluit en het is ook heel duidelijk. Het is geen grensgeval. Het is zo overduidelijk dat dit niet door kan gaan. En dat is het enige wat een beetje in ons voordeel spreekt. Ontvangt u wat begrip van de deelnemers? Absoluut. Iedereen is verdrietig, maar allemaal zeggen ze ook dit kan niet. Het is levensgevaarlijk. Jullie hadden ook net een nieuwe hoofdsponsor. Wat zegt die ervan dan? Ja, daar hebben we nog heel even contact mee gehad. Ja, de man is gelukkig ook altijd zeevarend geweest. Dus ik neem aan dat hij er begrip voor heeft. En dat hij ook niet wil dat er mensen omkomen vandaag. Dat zou geen goede reclame zijn. Nee. Wie is die hoofdsponsor? Dat is de firma Abis uit Harlingen en Aquatech uit Woudsend, de sloepenbouwers. Want dat was nog even een toestand om de sponsoring voor elkaar te krijgen, hè, dit jaar. Nou, dat ging eigenlijk heel snel. We waren natuurlijk verdrietig dat Doekse na zo'n lange tijd moest afhaken. En een tweede sponsor ook wat moest halveren. Maar na toch 2 weken zoeken bood deze hoofdsponsor zichzelf aan. En dat is toch wel hartverwarmend. En daar kun je volgend jaar weer op rekenen? Daar gaan we nog in gesprek mee. Dit is natuurlijk niet echt een goede binnenkomst. Maar gelukkig kunnen wij er niks aan doen. En wij hopen uiteraard op begrip. Gaat u verder doen, want u hebt het nog druk met telefoneren, zien we? Ja, het is heel druk. Er moet heel veel afgelast worden. Er moet geregeld worden dat de sloepen weer het water uit kunnen. Die moeten allemaal weer op transport. Dus er komt nog wel wat op ons af. We zijn nog wel even een dagje bezig. Een vreemde dag is het dan, hè? Ja, het is een soort katergevoel. En nou dan? Ja, nou volgend jaar weer heb ik begrepen. Ja, Dus bier een bier drinken bij Liebman. Dat ben een goede tijd voor de horeca. Precies, ja. Dus we gaan wel naar de Schelling. We moeten even op de Schelling aankomen natuurlijk. En dan gaan we morgen weer richting Ameland. Wonderskilge, maar hoe dan? Nou, of met een volgboot of met een gewone veerboot. Moeten we nog even kijken. Roeien is net... Nee, we hebben onze sloep ligt hier achter. Die roeien we nou even naar de volgboot. Want we moeten even roeien vandaag natuurlijk. En dan gaan we even kijken hoe we op Skilge komen. Maar wat vind je ervan? Ja, dat wordt ook niet gegrond, denk ik.